Hè, Sophie? 6 jaar al, hè, mama? Hè? 6 jaar oud, dat wordt een flinke meid, is het? Hè? Was je in de tekenschool, Sophie? Goed. Dat doe je graag, hè? Dat tekenen, hè? Sophie doet dat graag, is het? Ja, dat doe ik heel graag. Zeg, en op school is dat ook prima, hè, Sophie? Hè? Meester Stijn zegt dat Sophie een goede leerling is. Mooi. Hè? Vertel Dat is prima hoor, zegt Sophie. Hè? Ja, hè? Een klein minpuntje, zie ik, Sophie. Hè? Sophie houdt niet graag opruimen, mama maar. Hè? Nee? Ga je daar een keer speciaal op letten, dit jaar? Hè? Mama, Sophie gaat dat proberen te doen voor je. Oké. Ze gaat proberen helpen op een. Maar Sophie kan dat hoor, mama. Dat wordt geen probleem. Ja, geen Ze probleem. gaat dat beloven als Sint Maarten en dat komt in orde. Hè? Ja, hè? Ja. En eten, Sophie? Vind je niet allemaal even lekker? Een beetje proberen, Sophie. Hè? Altijd een beetje proberen iets nieuws te eten. Hè? Te proeven en allemaal. Dat was het eten lekker in Marokko. Dat was daar lekker. Hè? Ja, een week weg geweest van Marokko? Ja? Ja. En nu terug naar school. Hè? Ja? Ja. Maar anders is dat prima, hè mama? Ja. Hè? Wordt een flinke meid, hè Sophie? Okay. Hè? Ja, Ja, hè? Maar had je daar speciaal op letten voor Sint Maarten dit jaar? Hè? Mama? We gaan dat bekijken en dat komt in orde, hè? Een beetje, ze wordt groot, dus ze moet al een beetje kunnen helpen opruimen, hè mama? Hè? Maar ik weet, Zwarte Piet, dat komt in orde. Gaan we eens kijken wat we zo'n beetje mee hebben, hè? Ja, een glaasje. Ja, hè? Zeg, gaan we kijken in die zak, Sophie? Hè? Het is er stil van geworden, hè? Ja. Kijk eens. Oh, mooi. Kijk, dat is voor u, Sophie. Hè? Zie je? Hè? Hier dozen met blokken. Hè? En dan lust je ook wel, hè? Hè? Een lekkere picknick. Hè? Dat gaat ook, hè? Kunt je er komen? Ja? Zullen we zo Hè? Oh, kijk eens aan, Piet. Hoe vriendelijk, dat is heel lief van u. Hè? Blij dat Sint Maarten op bezoek is geweest, Sophie? Ja? Heel blij. Ga je vertellen aan meester Stijn? Ja? Ja, doe de groet in Heeraad. Hè? Maar meester Stijn zegt dat het in orde is op school met Sophie. Hè? Ja, ja. Flink haar best doen.